Hallo allemaal en welkom bij Minecraft Gate. En vandaag doe ik een redstone tutorial over een 9-cijferige code deur. Hier heb ik code 9318425 6 7. En dan gaat hij open. Hij blijft open. Er zit een dit-achtig met redstone dingen, een mechanisme. En hier is een tijdslot op. Als je te lang doet over de code, gaat hij niet open. Je kan hem ook niet gelijk achter elkaar doen. Als je binnen bent, zal hij niet zo open, dicht gaan. Maar dan moet je op deze knop drukken. En dan gaat hij dicht. En als je er weer uit wil, dan doe je gewoon op deze. En dan ben je eruit. Dit is mijn eigen ontwerp. Er zitten wel meer dingen in het wereldje die niet voor mezelf zijn. Maar het is een oud wereldje. Het is 1.2.5. Kan je het zien. Maar ik ga jullie deze deur showen hoe je die moet maken. Ik heb er zin in. Oké, we beginnen met het basisprincipe. Ik ben nog even vergeten om een deur te pakken. Nou, zo. Wat ik gebruik, het is mijn eigen ontwerp, maar wat ik gebruik is, ik begin trouwens even met een rode boel, blauw. je hebt zeg maar, hier komt het signaal van de knop binnen, dus dan komt er hier eentje, redstone torch, twee redstone op de bovenkant en hier weer een redstone torch. Wat je ziet, als je hier een knop op zet, hier komt die zeg maar binnen, dus even kijken, zo zeg maar. Wat je dan ziet, is dat als je hier een signaal krijgt, dat deze torch aangaat, dat hier de redstone uitgaat. Als je er opnieuw op drukt, switcht die niet. Dat is ook wel handig om te weten. En dan even kijken, ik reset hem even zo. Wat ik dan doe, is zeg maar, om een code te maken, is zeg maar dit. En dan doe je bijvoorbeeld, dit is even een 3-cijferige code hoor. Zo. Dan zo, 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 zo. En zo, sorry. Zo, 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 zo. En dan komen hier nog wat blokjes tussen. Dan heb ik een repeater nodig. Zo. Kijk. Nou is alles zeg maar gepowered boven. Wat ik dan hier zo doe is... ik zet hier even mijn deur. Zo. Dat is niet handig. Zo. Dus dan wordt het zo, zo. Zo. Deur. Nou, wat er dan gebeurt. Als je hier op... Dit is zeg maar de eerste die je moet indrukken. Dit is de eerste knop. De tweede, dit de derde. Als je deze indrukt, de tweede knop, dan... zou die eigenlijk zeg maar dit redstone moeten uitschakelen. Maar door deze repeater gaat hij gelijk weer aan. Hij kan ook niet terug. Dus als je dan deze drukt, dan gaat dit stukje uit. Als je dan deze drukt, gaat dit stukje uit. En als je dan deze drukt, gaat hij open. Nou, dan zat er binnen bij mij zat er een resetknop. Het enige wat die eigenlijk doet, is zeg maar hier een redstone torch aanzetten. Waardoor dit gereset wordt, waardoor de deur dicht gaat. Dus nu zo, zo. Zo, zo, en dan gaat hij open. En zo wordt hij gereset. Nou, ik denk dat we dan kunnen beginnen aan bouwen. Oké, we kunnen beginnen. Waar ik mee ga beginnen is even de 9 dingen die ik net heb laten zien. Dus dat wordt even zo. Zo, kijk hoor. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Je hoeft natuurlijk geen 9-cijferige te doen. Je kan ook een 5-cijferige doen. Moet je gewoon wat minder van die dingen erin, minder van deze slots erin zetten. Je kan ook meerdere keren een cijfer doen, zeg maar 2 keer 8 bijvoorbeeld. Maar dan moeten ze niet achter elkaar zetten, maar dat leg ik allemaal later wel uit. Oh, ja. Zo. Zo.
Joe. Zo. Gaat hem daar toortjes. Niet zo. Zo. En dan hier bovenop twee redstone. Op dit moment zijn ze niet goed gepowered. Dus zo te zien. Ik had ze dus op een andere volgorde moeten doen. Dan moet ik even. Ik laat die knoppen er even op zitten, zodat ik ze altijd los kan resetten. Als ik dat wil om te testen. Zodat ik ook betere voorbeelden kan geven. Ja, wat ik nu ga doen. Oh, hier is er niet, eentje niet helemaal goed gegaan. Zo. Dan ga ik even. Wat ik ook had gedaan. In het voorbeeld. Even zo. Ik doe het met verschillende kleuren wol, zodat het iets duidelijker is. Zo. En dan hier nog een torch. Met dan zo, zo, zo. En ik zie wel waar die straks uitkomt. Zo, zo. Op deze repeaters kan je een vertraging zetten, maar dat hoeft niet. Dat is niet handig, vind ik. Oké, wat ik nou ga doen is zeg maar om ervoor te gaan zorgen dat, dat dit zeg maar gepowered wordt. Ga ik een, ja, een, iets maken waar 9 knoppen op kunnen komen. Dus ik doe even, denk ik, vanaf hier is wel ver genoeg, denk ik. Want er zit redelijk wat ruimte tussen. Zo, komen hier 9 knoppen op. En dan moeten ze afzonderlijk natuurlijk gepowered worden. Ik ga het even zo doen. Dat ik dit de handigste manier vind. Dan gaan we denk ik even zo. Zo. En deze gaat denk ik nog een keer naar boven. Dat vind ik makkelijker. Ik weet niet zeker of dit werkt. Nee, dit werkt niet. Dat dacht ik al. Dus dan doe ik even zo. Want ze moeten natuurlijk wel uitstaan. Deze gaat denk ik gewoon zo. En daar komt dan straks wel een inverter. Deze gaat ook zo. Wacht. Ik ga het wel even zo doen. En dan. Waarom werkt dit niet? Ja, nu wel. Deze, ja, wat ga ik hiermee doen? Ja, even kijken. Ja. Oh. Heb ik ook sandstone ergens? Hier, sandstone. Deze laat ik denk ik even hier onderweg lopen. Zodat je die ook kan afdekken. Zo. Er hoeft dan geen inverter op. Zo. En dan. Ik denk dat als ik het hier. Ja, dan wordt hij gelijk gepowered, dat is goed. Zo. Zo. Dat zoek ik later nog uit. Nou hebben we dus 9 dingen hebben we afzonderlijk. Zeg maar. Laten weglopen. Deze kan zo. Deze kan zo. Misschien dat het handig is om gelijk dit te doen. Die is zo. En die is zo. En dan die. Oh. Zo. Nou, hebben ze allemaal uitstaan. En dan moeten ze zeg maar gewoon naar een willekeurige ding gaan. Dus zodat de code goed is. Deze ga ik gewoon naar de eerste laten lopen. Ik ga een simpele code doen. Omdat het dan iets minder lang duurt. Zo. En dan. Zo. Vergeet ook niet de repeaters te plaatsen. Is handig namelijk. Kijk, zo, zo, zo. Hier ga ik nog een repeatertje plaatsen. En dan, zo. Ik denk dat hij zo werkt. En dan zie je dat hij daar aangaat. En dan zal hij ook niet uitgaan. Nou ga ik die even resetten. De tweede. Ga ik gewoon even die voor gebruiken. Wacht even hoor. Waar komt die onderste uit? Hier. Kan ik dit doen? Ja, mooi. Dat werkt. Oké. Even kijken. Ik denk dat ik
het zo ga aanpakken. Dan. Zo. En dan is de tweede ook aangesloten. Ik verwacht dat hij het zo doet. Dit is deze knop. Dus als je eerst deze hebt, daarna deze. En die werkt ook. Mooi. Zo. En dan zo, als het rij deze doet, dan gaat natuurlijk heel dat aan. Want door deze gaat natuurlijk die aan. Oké, de derde. Pak ik gewoon lekker die daarboven. Lekker makkelijk doen. Zo. Kijk nog. Hier zit zo. Waarom bleef ik springen? Ik weet niet. Oké. Ja, deze gaat dan ook aan. Dus dan als we nu dus 9 doen, dan gaat die. 7 gaat die. 3 gaat. Of, nee, wacht, dat was 6. 9, 6, 3. Dan gaat. Nou, dan heb je de eerste 3 heb je gehad. Zo. Dan gaat de vierde. Komt. Zo denk ik dat ik hem even doe. Zou wel makkelijk zijn als je hem. Niet zo. Dat moet je dus echt niet doen. Ik denk dat hij zo haalt. Ik weet het niet zeker. Dus ik doe zo. Zodat die aan is. Ja, dat klopt. Zo en zo. En dan zo. En die haalt hij ook. Helemaal goed. Maar natuurlijk haalt hij dit natuurlijk niet, want er zit een repeat tussen. Maar die haalt hij wel. Zo. Even herstellen. Dan gaan we naar deze, denk ik. Er zit één probleem in en dat is dat ik dit even ga doen. Maakt niet heel veel uit, maar boven dat ik dan zeg maar hier een blokje kan plaatsen, zodat ik hier verder kan. Zo doe ik. Ik denk dat het wel, ja, het gaat werken. Zo. En dan. Zo. Ja, ik ga gewoon een hele simpele code doen, zodat ik hem niet hoef te denken. Nou, er zijn als het goed is. 5, ja, zijn er 5 aan. Nou, dit gaat goed. De zesde. Dat is deze, de hoogste. En die moet dan. Even kijken. Zo. Ja, zo moet hij. Ik weet niet of hij dit haalt, dus ik zet daar even een repeater. Zo, de bus, wat krijgen we dan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. En dit haalt hij ook. Helemaal goed. Ja, gaat goed. Ja, je kan dit compacter doen natuurlijk. Ik heb hem gewoon een beetje geschat waar hij moet. Dan krijgen we deze. Die ga ik even zo laten lopen. Even een repeatertje ertussen. Zo, deze weet ik sowieso dat het goed gaat, dus daar ga ik me even niet om bekommeren. Doe ik even zo. Zo, en dan gaat deze erop. En dan zo. Dan weet ik ook wel dat het goed gaat. En dan als laatste, last but not least. Even zo, zodat hij niet koppelt. Zo. Oh, doe het maar. Achterwacht. Zo. Dan. Zo. Even een repeatertje ertussen. Zo. En als het goed is, als ik dan dit doe. Ja, dat kan ook, maar ik doe het even zo. Dan hebben we hier een 9-cijferige code, heel simpel. En hij gaat open, yeah! Als je dan op hier de knop drukt, dan gaat hij dicht. Even voor de duidelijkheid, als je dus deze inklikt, dan gaat hij dus niet open. Of deze, dit is de laatste, gaat hij dus niet open. Dus dat is wel even belangrijk om te weten. Ja.
Dan gaan we nu werken aan het tijdslot. Wat hebben we daar nog voor nodig? Ik ga hier voor de rode wol gebruiken, dus deze twee mogen weg. Daarvoor heb ik sticky pistons nodig. Rode wol gaat zo. En dan, ik doe het even zo. En zo gaan we er 9 maken. Dit wordt onderdeel natuurlijk van het tijdslot. Wat ik ga doen is zeg maar om ervoor te zorgen dat er, als hij reset zichzelf na een bepaalde tijd dan. Dat is zeg maar wat ik wil gaan doen. Zo. Ja, dan gaan we even zo. Zo. Wauw. Mooi. Wat ik dan ga doen is hier wat opzetten. En ja, dit had ik ook al kunnen doen. Zo. Wat ik ga doen is dat ik. Kijken. Ik weet niet of dit werkt. Nee, dit werkt niet. Dus dan moet het even. Zo en dan zo. Denk ik. Ja, dit werkt wel. Dan gaan we even. Zo. Zo denk ik. Ja. Hier gaat er ook eentje. Die staat dan op dit moment staat hij dus uit. Zo, en die gaat hier naar een andere sticky piston met deze erop. Wat er dus gebeurt als je deze intrekt, dan gaat deze die stopt ermee. Ja, dan gaat, als je alles hebt gedaan, dan gaat deze lopen. En dan duwt hij die uit. En dan ga ik hier iets maken waardoor die niet, zichzelf niet meer reset. Want wat ik dus van plan ben is om. Even kijken. Moet ik het even goed doen? Ja, gaat hij dan van deze af? Nee, dat is goed. Zo. Zo. En dan ga ik een aantal repeaters plaatsen, zodat het vrij lang duurt. Zo. Maar zijn we er bijna. En dan zo. Volgens mij als je deze uitzet, dan gaat die niet uit. Ja, dat is klopt. Oké. Zo. Zo. Dan gaan we hier even iets plaatsen. Wat ik ga doen hier is om dit even te doen. Dit wordt het reset systeem namelijk. Zo. Ja, dat gaat allemaal goed. Dan ga ik er hier eentje plaatsen. En dan staat deze als het goed is uit. Ja, dat is mooi. Wat er dus gebeurt, als je dus, als deze dus gaat lopen. Kijk hoor. Gaat het nou goed? Volgens mij wel. Als deze uitgaat, dan zou die hem resetten. Dus als je niet op tijd die hele code hebt gedaan, dan reset hij zichzelf. En als je die code wel op tijd hebt gedaan, dan gaat die lopen. En die gaat snel. En dan drukt hij die uit. En dan kan die zichzelf niet meer resetten. Dus ik denk dat die zo goed gaat. Ik ga even kijken of alles goed gaat. En hij gaat nog steeds open. En wat er nou is gebeurd, is dat al deze pistons zijn ingeschoven. En
Ja, deze is gaan lopen. Deze heeft deze uitgedrukt. En dan. Nou, wat we even gaan doen is even. Oh ja, dat moet ik nog even gaan maken. Ik ga even doen dat. Wat je ook bij mij zag. Bij mij. Bij mijn. Eerdere. Ding. Achtig iets. Ik zet hem hier neer. Maak er een mooi iets omheen of zo. Ik ga daar niet veel moeite aan besteden. En dan heb je hier een muurtje. Waarom gaat hij nu pas open? Klopt of zo? Ja, zo. En dan als je hier op de button drukt, dat dan. Ja, dat hij zich dan ook reset. Zodat de deur achter je dicht gaat. Zo. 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 Ik denk dat dit. Ja, dat is de vloer, ja. En dan gaan we een heel stuk. Ik zou echt niet weten hoe ver ik al ben, maar. Oké. Ja, hier heb ik hem dus open gesneden. Dan gaan we toch nog wat dieper. En dan, als het goed is, zit ik hier ergens op het goede niveau. Ja, dat zit wel ongeveer goed. Ik vind het goed genoeg. Wat ik hier even ga doen, is hem hier even repareren. Omdat ik hem kapot heb gemaakt. Ja, ik ga deze even resetten. Kijk nou. Ja, hè? Waarom doet hij het nou niet? Wacht even. Zo, ja. Dus als die uitgaat. Maar als deze uitgaat, dan gebeurt er dus niks. Wel. Oké, dat zoek ik zo even uit. En als ik een foutje heb gemaakt, dan ga ik hem nog even corrigeren. Ja, je moet ook nog even een repeater in. Misschien wel twee. En misschien zelfs wel drie. Oh, ik denk dat ik. Ja, ik denk dat ik wel zie wat ik heb fout gedaan. Zo ja. Nee, nou reset hij zichzelf dus de hele tijd. Oké, dit moet niet. Wat doe ik? Nou ja. Nou doet deze resetknop het als het goed is wel. Dus gaat die aan, gaat die uit, gaat die aan. Ja, nou. Nou, ik kom zo even terug. Ik ga even weg, zodat ik hem even kan nakijken wat ik ook alweer heb gedaan. Dus dan zie ik jullie straks. Nou, ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. En like, subscribe, reageer. En ja, tot de volgende aflevering. Doei!